We zitten met de waarde van het contract op ongeveer 300 tot 400 miljoen euro voor de bekabeling van het vliegtuig. Ongeveer 350 kisten zijn er nu gemaakt. En wij rekenen in de wereld op ongeveer 3.000 tot 4.000 vliegtuigen. Dus dat geeft al aan dat er nog in principe heel veel werk aan gaat komen voor Nederland. Ja, en wat een bijzonder moment, hè? En ook de spectaculaire manier waarop we nu de roll-out hebben gedaan met ons derde vliegtuig. Ja, een heel mooi moment vandaag voor de luchtmacht. Als je ook vanuit de Amerikaanse kant vandaag hoort hoe er naar het Nederlandse bedrijfsleven wordt gekeken. Op tijd leveren, innovatie voor een goede prijs. Nou, dan belooft dit voor de toekomst nog veel meer mooie economische kansen. De toestellen worden voor Leeuwarden die worden in Italië gebouwd. Er zijn op dit moment al een aantal die daar staan, al in redelijk vergevorderd stadium. De eerste daarvan wordt dus in oktober geleverd en de tweede nog voor het einde van het jaar. En aansluitend zullen er in 2020 nog 8 vliegtuigen geleverd worden. En die zijn allemaal voor Leeuwarden bestemd. Dus we gaan in vrij snel tempo gaan we daar het squadron opbouwen, een F-35 squadron opbouwen en operationeel worden.